Westlamse hip-hop shit. Big up naar Brett, dope beat homie. Yeah. Big up naar Gummy en Highlander. MC's in the his house. Dat die beat van Brecht niet gerokt wordt als ze de zonnezinnen zet ik me schriftelijk beklag om in de mondeling. En het is niet alcohol te up, een echte overrompeling, maar toch een power op, zo wat enkeling naar zonderling. Is niet logisch dan ik ergens verschiet, betoon tel ik 20 man of meer een stem voor die beat, maar dat is het leven. Het is makkelijk laaien voor niet je zetel, maar je digitale evenbeeld stond niet in de spiegel, maar het net. De echte spiegel van een mensenleven is een sterrenhemel, al de rest regelt niks en echt is net. Lekker rapper met een omgekeerde pen, ze is je weg, maar toch is een omgekeerde man, het is te gek, maar ik zin dan tof wijn van het subject. Wel en iedereen zo rijmen op de track. Dat te vele hooien op mijn vork pakken, dat weiger ik te zijn. Maar soms zegt te vele man voor eiers in te laan. Ik heb juist de leegte nodig voor me te inspireren. En een tikkeltje vertrouwen dat mijn omgeving heb begrepen. Dat ik gegrepen mijn omgeving zijn. Werken aan te vele dingen, aan het nemen maar ook aan het geven zijn. Ik sterf me, maar tegelijkertijd het aan het leven zijn. Ik smijt het open met mijn klapblok. Bepaalde stijlen zijn als ze in de motor lekker paspop. Vast aan mijn bakker, want ik loog nooit mijn afkomst. Geworteld in de bodem, zie ik wat dat er bovenaf komt. Kan mij geen boer schelen dat je peest aan kwek zijn. Of hij peest dan alleen maar aan oldschool rap zijn. Maar aan een statement, je voelt de meest aan kaart zijn. Ik doe niet voor de fijn, ik doe tot aan die fakers weg zijn. Laat me maar doen wat ik de max vind. Er zijn weinig dingen die me doen voor gelijke baslin. Het is pure abzin, de flessen is in optie. We horen uit mijn homies, de rest ik dus toch niet. Het is teamwork en dat gevoel van damn die beatclass. Hip-hop kan je niet maken met de preset feeling. En je voor een programmeerde cheap-ass sound. Not wat real zit de match tot de beat net. Ik zit een kluizenaar al meer dan 1000 jaar. Is alfabet aan het wachten op het wie niet snappen die de kracht ervan de rutkolon sprong zodat nog buiten houden. En uiteraard gebruik het maar een deel van de capaciteit is superbaar. Ik zie de letters scharen en ik wil ze beschermen tegen een type schrijver die hem er niet over wil ontfermen. Om mijn pen en mijn blad rak ik in extase en stroomt de adrenaline door mijn ouders. Ik ken er geen vele jaren onmetelijk veel ervaringen verhouden. Ik het zien en eventjes rusten door mijn teksten opbladen. Ik zie niet zomaar rapper maar een razette verteller. Schreef me heel mijn leven leren met de kracht van een propeller.